Je kijkt naar aflevering 2 van KSV Pittem TV, gemaakt door het KSV Pittem Media Team. Maar wie zijn wij eigenlijk? We laten zien hoe een tv-item geproduceerd wordt en zo leer je ons kennen. Eerst is er een redactieoverleg. Samen onderzoeken we welke onderwerpen we in de aflevering willen stoppen. Daarna starten we zo vlug mogelijk met de echte opnames. Naast cameraman Jacob zijn Senna en Mark eveneens verantwoordelijk voor vele van de getoonde beelden. Ik vind het een heel mooi initiatief en het zal de club denk ik heel veel reclame opleveren om zo spelertjes naar KSV Pittem te laten komen. Ik heb de demo techniektraining al gefilmd. KSV Pittem TV is zeer goed, zeker in coronatijden, omdat ouders en familieleden dan kunnen kinderen of kunnen bezig zijn tijdens de trainingen of tijdens iets anders. Mijn rol bij KSV Pittem bestaat er hoofdzakelijk uit om trainingen op het voelige plaat te zetten. Zodra de beelden voor het tv-item verzameld zijn, worden die ingeladen in de computer. Tijdens de montage worden ze logisch achter elkaar gezet, zodat een verhaal ontstaat. En er worden muziekjes ondergeplaatst waar nodig. KSV Pittem TV vind ik leuk, omdat het een mooie promotie is voor onze prachtige voetbalvereniging. Ja, en zodra mijn tijdlijnen in elkaar zitten en alle beelden bij elkaar zijn en het verhaal in elkaar zit, dan mag ik gaan bellen met Charlotte. Ik ben Charlotte en ik ben de mama van een Pittem voetballer en de vertelstem van KSV Pittem TV. Ik lees de verbindende teksten in die je tijdens bijna elk item hoort, zoals deze. Deze teksten noemen we voice-overs. Nog is het tv-programma niet gereed voor uitzending. Dries van de drukkerij ontwierp onze huisstijl en hij stuurt elke maand de aangevraagde onderwerptitels. Tijdens de eindmontage worden deze ingepast. De eindredactie bekijkt elke aflevering vooraleer ze online mag. Dit item is alvast goedgekeurd. Ben je 4, 5 of 6 jaar oud? Vind jij het leuk om tegen een voetbal te trappen? Dan zijn de kennismakingsdagen bij KSV Pittem iets voor jou. Op zaterdag 3 en op zaterdag 10 juli kan je gratis meedoen met een toffe trainingsactiviteit op Sportpark De Molen. Van 10 uur tot en met 11:15 staan trainers van onze vereniging klaar om je kei veel voetbalplezier te bezorgen. Inschrijven voor deze trainingen kan je door te mailen naar jc@ksv-pittem.be. Of neem even contact op met de heer Jurgen Riholle via telefoonnummer 0478 61 93 16. Ben je ouder dan 6 jaar en toe aan een nieuwe sport of zoek je een nieuwe stap in je voetballoopbaan, dan mag je altijd 3 testtrainingen komen doen tijdens de gebruikelijke trainingsavonden. Ook hiervoor kan je contact opnemen met Jurgen Riholle. Wie weet, word jij wel de nieuwste rode duivel. Wist je dat je heel eenvoudig KSV Pittem kan ondersteunen? Als je boodschappen doet bij een Carrefourwinkel, dan kan je aan de kassa bij elke 20 euro die je afrekent een steuncode vragen. Deze code kan je na registratie ingeven op de website van Carrefour. Of nog gemakkelijker, lever deze codes in bij Senna Brakke of Jurgen Riholle van onze voetbalvereniging. Je kan hen eventueel een foto mailen van de codes van jouw tickets. Senna en Jurgen zorgen er dan voor dat ons puntenaantal groeit en bloeit. Hoe meer punten, des te meer kans we maken op het bestellen van bijvoorbeeld sportuitrusting. Steun dus onze club met Carrefour. Deze actie loopt nog tot en met 12 juli.
De trainer van onze eerste ploeg trainde in april nog eens de Pittems U12 en U17. Gewoon omdat hij dat leuk vindt. Hij was ooit zelf een talentvolle jeugdkeeper die mocht testen bij Club Brugge en die uiteindelijk in bevordering terechtkwam. In Beernem liet hij jonge voetballers instromen in het eerste team om handhaving te bewerkstelligen. Onze kennismaking met Christophe Strobbe begint in zijn geboortedorp, Kruiskerke. Voelt het nog hetzelfde als toen? Ja, ik denk dat het ook wel een kilo of 30 geleden is. Iedereen woonde hier in de buurt. Dus dan kwamen ze nog aan de deur bellen en zeiden van kom op, gaan voetballen. Dien en dien is er aanwezig. En zo kwam er 6 en kwam er dan 8 toe en kwam er dan nog een keer 4 toe. En vroeger was dat hier ambiance tot en met. Ja, liepen hier soms 10 tegen 10 te spelen, dus hier was je, hoe dat ze zeggen, Boskamp zegt dat ook soms in de studio. Hier waren skoffies, hier werd er getackeld, hier werd er, werd er geduwd, dan moest je op korte ruimte spelen. Het was spannend, het was Pinanticup. Dat is soms hard, hè. Keihard in elkaar. Niet wel verliezen. Dat zat er eigenlijk ook wel in, maar goed. Het was zo jong al? Ja, hier. Trainer is een slechte verliezer, hè, man. Altijd gaan voor te winnen, alles ervoor doen. Dus een beetje de mentaliteit die ik hier gekweekt heb, denk ik. Hier was het dikke spannend. Spelen aan de Champions League. We moesten dan om 8:30 uur thuis zijn van de ouders. En dan kwamen de ouders hier onrust opgereden. Hij waren nog de beslissende penalties aan het geven, dus ongelooflijk. Als ik weer denk aan een David Lazur, dat denk ik wel iemand was met enorm veel talent. De broeders Talens kwam hier ook voetballen. Van Alter, dat was hier Nenneke Ver, die gast. Ik denk dat er hier toch wel wat talent gelopen heeft op dat pleintje hier. Een heel nieuw complex hier. Ja, eigenlijk niet eens keer dat ik het zie. Ik wel wel proper. Vroeger was dat hier meer ruimte hier achter doen. Ik denk dat ze het terrein een beetje moeten inkorten hebben. Voor hier. Goed. Ziet er wel tof uit. Maar ja, er is een publiek dat graag achter het doel staat. Ik denk dat ze graag de bezoekende keeper een beetje hebben. En denk hier. Kunnen hier wel eigenlijk prachtig onder. Ze mag nog slecht weer zijn. Ze kunnen hier onder het afdak staan. Dat is wel goed gevonden. Hier heb je eerste stappen gezet als trainer en als speler ook, hè? Als keeper. Ja. Hoe oud was je toen? Ja, ik denk 6 zeker. Ik denk dat ik mijn eerste wedstrijdje gespeeld heb voor Maria Alter. Dat was op Knesselaar. Dus Knesselaar is altijd hier de grote derby. Ik denk dat het gras stond lang in Knesselaar, op het eerste trein ook. Ik denk dat ze mij bijna niet zagen staan in het doel. Ik had wel wat talent als jeugdspeler en dan ook een keer opgemerkt werd van de selecties en zelfs naar verder mogen gaan in Oost-Vlaanderen. Dat was toen in de provincieploegen en zelfs trouwens ben er altijd een beetje trots op. De finale spelen op de Heijzel dus. Ken ik trouwens 2 keer als jeugdspeler de finale spelen op de Heijzel daar in Brussel. Dus ik kijk naar de nationale ploeg op tv. Dan doe je dan altijd iets dat je weet dat je ook op dat terrein loopt met. Wat ze moeten doen. Hij stilstaat en met die handjes in de zij gaat niet lachen. Dat is helemaal niet hard. Volgens mij, dek. Buiten kan goed, dek. 1 keer opstarten en dan werkt de oefening op.
vorig seizoen ben ik hier toegekomen, moest trap gaan en nog 3 weken tijd naar de competitiestart. Heb ik ook een keer goed rondgekeken en de wedstrijden wist opvolgen en toch jonge gasten ook de kansen geven van te laten meetrainen bij ons. Ik denk met jonge mannen die bereid zijn voor te knokken, is het wel superleuk werk. Dan merk je ook op training, ze zijn geïnteresseerd, ze zijn gedreven. Als je in vierde provinciaal de jeugd niet gebruikt en als ze in vierde keer geen foutje mogen maken, ja, op dat niveau mogen ze dat wel fout maken. Ze moeten kansen krijgen, ja, geleidelijk aan moeten ze groeien. En natuurlijk, denk dat dit seizoen zijn we zeker versterkt in de breedte, tijdens kwaliteit bijgekomen. Ben ik benieuwd hoe dan ze gaan reageren als ze nog beter omringd zijn. Maar we moeten toch zeker minimum met die kern dat ik hier tot beschikbaar is. Zonder, dat is altijd de grootste kunst, en zonder veel blessures moet je toch minimum dit seizoen kunnen eindronde spelen. Dat is toch zeker de bedoeling. Vanaf 11 juni gaat ons KSV Petham Cafetaria weer open. Deze wordt meteen de place to be voor het volgen van het EK voetbal. Speciaal daarvoor zetten we een groot scherm neer. Zowel binnen als buiten zal er voetbal te zien zijn. Natuurlijk gelden de vereiste coronamaatregelen. Kijk daarom op de Facebookpagina van onze voetbalclub voor alle exacte data en informatie. We willen toch allemaal de finale halen. Deze mannen kijken er alvast naar vooruit. We are Belgium!